Ze vieren al hier op eigen wijze campagne. Dat is wel zo'n beetje het thema, jong, mooi mijn gasten. Want Annemarije Bloem die doet eigenlijk net oors als campagne vieren, maar dan voor het Friesk. En dat doet ze nou ook weer in haar mannelijkse taalrubriek. Simon Minnesma die komt op voor de 50-plusser. Hij had een training ontwikkelen om die groep weer aan een baan te helpen. Goeie, dit is Bient op de dag dat we maar een Friesk eeg naar de Amerikaanse verkiezing joggen. I'm not running for some Americans, but for all Americans. I said, I'm going to bomb the shit out of them. Second of all, the other point that I would make... Marco, si quiere, díselo ahora mismo, díselo. Making America great again. Let's talk about the issues. Let's talk about the issues that... Why do you lie? Donald, Why do you adults lie? are not to interrupt you. Why do you lie? Donald, Not just a handful of billionaires. Ja, dat waren verkeersjes. Oh, wat zou het mooi zijn dat we dat hier ook een beetje zien. Nou, wij kennen er ook net omheen, hè, die Amerikaanse verkiezingsgekte. Bianca Pander, die maakt het 2 weken lang van dicht bij mij. Zij vierde campagne voor Hillary Clinton. Ja, de vrouw die nevens die als eerste president van Amerika kiezen voor had, hè? Ja, zeker. Ja, en ze giet dat ik gewoon win. Ja, het is? Ja, zeker. Ja. Is net een beetje benauwd voor Trump? Nee, ik denk net, als je naar de statistieken en hoe de Amerikaanse bevolking op dit moment samengesteld is, dan binnen de meeste mensen leaning naar Democrat. Dus het wordt sowieso een democraat. En als Sanders het wordt het nog ingewikkeld. Maar als Hillary de kandidaat is namens de Democraten, dan wordt ze het gewoon. Oké, nou dan heeft het in ieder geval op een goede hinder on het wet in West. Het bleut een gekte, hè? Het bleef heel vreemd. Hoe bist u daar te lonen kwamen en waarom eigenlijk? Nou, ik ben ooit in 2004 studeerde ik in Amerika, want ik studeerde Amerikanistiek in Grace. En toen mocht ik een teacher naar Amerika daar. En toen wien de presidentsverkiezingen daar. En mijn hoogleraar daar, wie voorzitter van de Democraten, die zei, nou, als dat campagne voeren zou leuk vies, kom mooi. En toen ben ik campagne voeren voor John Kerry. Ja. En dat heeft me zo fascineerd voor campagne voeren. Het hem net geholpen? Het hem helaas net geholpen. In onze staat toen wel, maar net landelijk. En sindsdien ben ik eigenlijk elke keer altijd weer verkiezingen binnen van Amerika West om mij te helpen. En ik vooral inspiratie op te doen van hoe voeren ze daar campagne. Want dat klinkt hier in mijn eigen werkbroeken. Ja, want dan werken ze bij BKB. Dat is een groot campagnebureau in Amsterdam. Het onder andere de conferentie van Achlem en de Millennium Feest in Drielst. Ja, klopt. Nou, daar kiest wel wat van broeken. Eventjes voor Jim, hè, want volg je hem dat eigenlijk echt die Amerikaanse verkiezings? Nou, ik volg het wel, maar goed, daar ben ik hoorde natuurlijk die nee, maar die wat valt hij dan ben, op? Waar staat dan als je? Wat denkst? Nou, het is het extreme. Hè? Wat zo'n Trump ik al herinner, dat is wel in het extreme natuurlijk. En wat hij zei, ja, goed, men is laaiend enthousiast. Hè? Die enthousiasme van die mensen, dat is natuurlijk... krijg ik onjoers van. Het misschien ik eens mooi was dat het hier in Friesland een keer gebeurt. Nou, in Nederland wat een passie. Ik krijg een theatershow. Ja, precies. Ja, wat ik vooral heel mooi vind, dat is juist vooral werk nou weer in New Hampshire, wat een relatief lietse staat is. Het aantal vrijwilligers en mensen die uit het hele land dan naar New Hampshire komen om hun kandidaat te helpen en daar vrij voor nemen. En voor Amerikanen is dat nogal een ding, want heel veel vrije dagen hebben ze net. Maar dat jou ze dan alweer op om hun kandidaat naar voren te helpen. En, nou, bij de laatste presidentsverkiezing van Obama winnen 2 miljoen vrijwilligers voor hem aan het werk. En dat is echt als dat. Daar wist je ook bij, toch? Ja, dat klopt. Ja. En als dat just, dat was gewoon echt. Ja, dat zou je in Nederland heel graag willen dat. Ja, we zien nou foto's onder andere van die. Nou, denk ik gewoon aan het oorbellen, hè? Dat doen ze het. Ja, doorknocking of canvassing nemen ze dat. En dan krijg je, ik dit weer voor Hillary, we kregen gewoon een lijst met deze huizen met hem nog langs. Dit wie smiddags om 2 uur en jongens om 7 uur gingen de stembussen dicht. En moesten we meestal nog even vertellen van, hey, kom alsjeblieft naar de stembus staan. Ja. En als het net zelf kiest dan regelen wij nou een auto voor die, want het lag heel veel sneeuw. Ja, hè? Dus dat gaat heel vier. Dan probeer je gewoon echt letterlijk iedereen naar die stembus te trekken. En dat doen we hier. Ja, we zien krijg nog een flauwe foto van bij Trump. Maar wat is nou het eerste was toch zo als het onklopst? Het is toch wel raar. Dan komt het uit Nederland. Die mensen, ja, dat is misschien wel een beetje. Ja, daar zie jij het vaak wel, inderdaad. Ja. En nee, het is maar krek was mooi krijgt van de campagneteams. Hè. Elke keer als het binnenkomst op het campagnebureau is, nou, je moet we meestal uitzoeken om naar de stembus te gaan. Maar soms is het we moeten meestal uitzoeken op inhoud. En dan krijg je een script mee. En dat past altijd een beetje aan jezelf aan. Dus ik vertel van, ja, ik kom zelfs uit Nederland. En ik vind het zo belangrijk dat je hem voor Hillary kiezen. Omdat zij degene is die voor je en voor u is de meest beste of de beste oplossingen biedt. Dus dan die eigen waarom, dat wij eigenlijk een beetje benauwd vinden binnen voor die gekke Republikeinen en die Trump. Ja, dat helpt heel erg. Ja, hè? En mensen vinden het ook interessant, want die hebben zoiets van, als het al helemaal hier uit Friesland naar Amerika komt, dan moet dat wel iets betekenen. Dan beschut het iets meer dan dat wij misschien wel denken. Ja. En heeft dat ook wat opsmieten? Wist u dat mensen naar een kamp? Nou ja, in het verleden bij Obama hebben we dat wel eens. De blauwen daar wat langer. En dan zijn mensen, ja, we hebben echt nog voor hem gestemd en we willen van gaan. Natuurlijk, het helpt dat mensen
hier in Nederland, in Nederland hebben we iets meer traditie dat het echt naar de stembus gaat. Maar in Amerika is de opkomst vrij leeg. Dus als die meesten kist uitzoeken, terug te zeggen, hey, ik ken een auto voor die regio of ik ken maar die maag in, dan dat helpt gewoon heel erg. En wat betekent dat voor jou als dat Farako kriegen heeft? Het is gewoon een kick als daar een beetje aan mij helpen. En ik ben natuurlijk een van de miljoen vrijwilligers waarschijnlijk. Maar het is gewoon heel mooi om dat van dichtbij mij te maken. En ik gewoon meer begrip te krijgen voor de Amerikaan. Van, het ben net alle gekken en het is geen theater. En dat is natuurlijk een beetje het beeld wat krijgt als Trump op televisie zus. Dan is het makkelijk om te denken van, wat is dit voor man? Ja. Maar als er best dan denkt, god, ja, er komt ergens waai. Het is een Ja, en heeft Hillary Clinton echt van dichtbij? Ja, we binnen bij rallies geweest, dus grote bijeenkomsten. En soms ook hele liedsen. Bijvoorbeeld Ted Cruz, een van de kandidaten, hebben in een heel lieds Mexicaans restaurantje. Ziet hij aan tafel, konden we mooi praten. Maar Trump stond die doet alleen maar hele grote bijeenkomsten. In grote sportzalen, met 10.000 mensen heen kennen. En dat is echt wel show. En als je op de achtergrond zien hele geschiedenis, zijn hele familie komt voorbij. En dan gaat hij een urenlang praten over wat er al fout is in Amerika en dat hij alles gaat oplossen. Maar we nemen eens een ding waar toch echt van schokt wist. Nou, wat ik werk van schrok wie bijvoorbeeld dat hij gewoon echt zo, het is echt bijna Fortuyn die zei de puinhopen van Paars. Alles is puinhoop van Obama. En dus alles is slecht. Ja. Maar wat ik echt van schrok wie bijvoorbeeld wat hij zei over Parijs. Hij zei, dat die meesten in Parijs al de wapens in hand zoals wij hier in Amerika hebben en waar wij rug op hebben, dan wie dat nooit gebeurt. Nee. En toen dacht ik, dit kist dat mienen. Dat is de Second Amendment of zijn. Daar is ze altijd mee bezig, het recht op de wapen. Ja, en iedereen stond te applaudisseren en iedereen weet maar hem eerst. En ik dacht, je hebt geen idee. Nee. En de oren is dat hij een murren wil bouwen om Amerika. En dan zei hij, dat werkt. Zeg maar naar Israël en Europa. Ja. En dan denk ik, volgens mij heeft het bij u net zo goed werkt. En in Israël werkte ik voor die meter. Dus. Nee. Maar het wordt toch zoete koek. Ja, apart. En dat vertelde dus Krek al dat zij toch eigenlijk alles een maatje, een hele analyse van mensen die het stemmen kennen en dat is dan een democraat of net en iemand oer. En dan voelen wij een filmpje, iets heel aparts, maar even omschreeuwen. Dan gebeurt er dit. You got the extra delegate. So you get the extra one. Hillary gets the fifth one. What? That's how it works. Coin flip. Yeah. So our official delegate for this precinct is Hillary Clinton. Ja. Dit is toch absurd? Dan heb je gewoon een gelijke stoon en dat heeft ze oer op bakken van Jilt en de flippen ze erom. Ja, nou, dit is gebeurd in Iowa. Dat was de eerste caucus. Er is namelijk 2 verschillende soorten voorverkiezingen. Er is een caucus en dat is dit. Dan ga je naar een sporthal of naar een squallen. En dan moest letterlijk achter die kandidaat gaan staan. En dan die kandidaat is vaak de broer, de zus, de oom, een familielid van die kandidaat. En dan moest er letterlijk achter gaan staan. En dat doen ze in Iowa, dat doen ze in Nevada. En in de rest van de staten doen ze het gewoon met stembiljetten. Ja. Maar wat hier het geval weer is dat er gelijk spul weer. Er stond kreksenvolle mensen achter Sanders als achter Hillary. En na heel lang debatteren werd we niet over tjoef van ik moet naar de andere kant. Nee. En op een gegeven moment kist een hele nacht discussiëren. Maar op een gegeven moment zou je dan met de matassen. Ongelooflijk. En dat is dan een democratie. Ja, maar het ging om een heel iets kiesdistrict. Ja, dat is een gruttere rel was. Dus het ging om een iets kiesmansje of zo, denk ik. Dus dat is net zo belangrijk. Maar het is fascinerend dat dat gebeurt. Oké, nou bedankt dat wij even Unireg mooi shit mochten. Ja, mooi af en toe. Gisteren waarom voor de verkiezing? Ik ga nog 2 keer weer waarom. Ik ga naar de convention, dus de grote bijeenkomst waar Hillary dan hopelijk verkozen wordt. En ik ga vlak voor de verkiezing zie ik nog even weer waarom. Oké, leuk. Ja. Nou, als het weer waarom komt, dan vertel ze die verhaal. Ja, ik ben nog genoeg verhalen te vertellen tegen hoe die Amerikaan. Nou, en ik heel apart aanzewer, want dan kroepen we in de holle van de kunstenaar O.C. Hoijmeijer, misschien heet Justin wel Sjoen. Hij vertelt over net bestaande vogels en ook vogelverenigings die hij zelf creëert in zijn holle. Ja. Dan nou het solliciteren van 50-plussers, want uit onderzoek van het UWV blijkt dat mensen ouder als 50, maar heel dreig onder een baan komen kennen. Zeker in vergelijking met de wat jongere werklezen. Nou, Simon Minnesma, welkom. Daar bist een man van het UWV die trainingen houdt om die 50-plussers weer wat onder de gang te krijgen. Ja. Dit we eerst even zien naar even wat cijfers van het verschil, want dat is toch wel opvallend. Je zeggen we dat, 50-plussers. Die groep is groeid. Dat zien we naar 10.000. Dat is een groei van 16%. En onder de 50, dat is een daling van 13%. Kun je daar uitlezen? Nou, het is inderdaad zo dat de helft van de uitkeringsrechten op dit moment besteedt uit 50-plussers. Ja. Dus en hoe kan het dat die groep groeit en dat die andere groep liet wordt? Het te krijgen met het vinden van een baan? Het zal onderhand te krijgen hebben. En werkgevers hebben op dit moment een ruim keus.
Hè. Ze kennen uit iedereen, want er zitten enorm mensen zitten op dit moment helaas in uitkering. Ja. En ze kennen die precies die zij hebben willen, die kunnen zij eruit vissen. Ja, en dan speelt het, bij sommige werkjaren speelt leeftijd speelt er een rol bij. Ja, want hoe groot is het probleem? Had je zorgen naar die 50-plussers zonder baan? Nou, dat is een groot probleem, want ik krijg onjoe van de helft van de uitkeringsgerechten binnen 50-plussers. En de kans is groot dat er nog volle meer bij komen, neem het verhaal van V&D. Ja, er is toch meer dan de helft binnen 50-plussers die daar werken. Dus die is helaas zeker bij zo'n klapje. Ja, nou eens even zien naar wat oplossingen in, want dat is ook altijd mooi om te dragen. Ja. Doe jou een soort van training om waarin in die markt te komen, een sollicitatietraining. Ja. Wat komt al in je in? Wat voor vragen krijgt? Nou ja, de eerste bijeenkomst is vaak een kennismakingsbijeenkomst. En nou goed, dan is vaak wel dat men hun gaal nog even sparen wil en soms een leeuwk binnen. Emotioneel binnen, omdat er toch een bepaalde, ze missen al iets. Ja. Hè? En dat willen ze graag eventjes delen. En dat delen ze vaak met hun lotgenoten. En dat is vaak ik wil de kracht van de trainingen. Dat je met lotgenoten in één ruimte zitten. Hè? Meestal is het een 14 in een ruimte. En wij hebben een bepaald programma hebben natuurlijk in de Holle, maar vaak is dat men zegt van, door het op die manier. Nou, dat is misschien niet handig om dat eens voor mij te proberen. Hoe ze onder baan komen. Ja, maar hoe je solliciteren en diegene die doet het door middel van erin te gaan en horen die maakt een brief van motivatie of vrijwilligerswerk doen of neem maar op. Ja, maar dus is toch wel vaak in deze groep dat het net goed gaat, of zoen ze wel weer onder baan komen, toch? Nou, wat missen ze dan? Wat mij opvalt binnen die trainingen is dat ze heel mooi en waar de trainingen dat ze gewoon enthousiast worden. Dat er een luister weer is. Een gezicht bij het UWV. En dat vindt men ik heel prettig. En dat er iets van hun dienen wordt in de zin van het maatje van een goede cv. Want heel soort mensen die bij 34, 40 hier bij dezelfde werkjaar geweest, die hebben nooit gesolliciteerd. Die ronden op een dik destijds en die waren eigenlijk van de dik opgelukt van kist wel bij je werkie. Ja, en dat gaat dat alles. Maar heeft hij in de Holle, die is geholpen, een persoon? Ja, ik heb wel meerdere in de Holle. Net te nemen? Nee, dat toch niet. Nee, ik heb wel meerdere in de Holle. En wat is just dan? Nou, die is omschakeld, die ziet altijd in de bouw. En die is op een gegeven moment, die wordt administratieve, wordt die uit. En die had alleen nog, maar die had gewoon van hemzelf, had hij een schema, had hij in de Holle, dat de man die ging dit van, die ging dat van, waar ging dat, dus die hier een hele weekplanning hier die maken. En die gingen erop uit. En die gingen alleen nog er maar op uit. En uiteindelijk is het hem slagen. Ja. En dat denk ik toch heel soort energie wordt dat blenden. Ja, maar nou, het is dus best pittig. Dit is een succesverhaal. Er is ook nog een ander succesverhaal. Gesine Goudberg, dat is een prachtig voorbeeld van hoe het erkent. Ja. Dat is de winnares van tafel 18. Zij ziet zonder werk en toch de training en toch de netwerkje. Het zij nou een baan in de keuken van 4. Van op het moment dat ik het wist, echt als een slag in de ronde, in een zot, alles wat maar voorbij kwam, solliciteren. Toen was ik nog aan het werk, want ik denk, ik moet niet zonder werk. Einde datum was 1 maart. En ik denk, per 1 maart heb ik een nieuwe baan. Maar dat was niet zo. Het UWV die had constateerd dat we wat op een ouderwetse manier solliciteren. Herkent u daarin? Ja, absoluut. Ja. LinkedIn. Nou, en Facebook, al dat soort dingen. Ik had daar niet zoveel mee. Ik ben niet echt een digibeet. Ik loop echt wel met de tijd mee, maar daar zag ik de toegevoegde waarde niet zo van. Maar ik heb me daar echt op gestort. Ja, en dat is ook echt noodzaak. Ja, ook simpel een foto op een sollicitatiebrief. Nou, ik vond het bespottelijk. Dat doe je niet. Ik stam nog uit de tijd, je wordt aangenomen op je kwaliteiten en niet op je looks. Maar dat is hopeloos ouderwets. Ik ben echt op een gegeven ogenblik gedacht, ik moet wat gaan doen. Dan maar niet betaald. Onder de mensen komen. Dat is echt het allerbelangrijkste. Dus ik heb me aangemeld voor vrijwilligerswerk. En zie hier het resultaat. Ja, dat is het. Ja. Nee, het is fantastisch om te jaren. Dit is, als je zegt van, als je maar, we krijgen wat ik als voorbeeld, ik al een naam krijg van diegene. Als je maar actief bent, dan wordt het belennen. Ja. En zij het op deze manier fantastisch mooi.
Maar wat zou je dan zien die mensen die echt actief binnen en gewoon net een baan krijgen, omdat ze 60 binnen en de baas denkt van ja, bekijk het even, die ging ik net nog ondernemen. Nou, ik heb weer jongeren die kunnen dat volle makkelijker. Ja, nou, wij zorgen wel van hoe solliciteren. Solliciteren alleen nog maar door middel van het schrijven van brieven. En je bent een van de afvallen die reageren op een vacature. Of dat ze soms zeggen, ja, van ik wil alleen nog maar netwerken. Ik netwerken en dat is eigenlijk de manier. Netwerken is eigenlijk de manier om nog gewoon een baan te komen. Natuurlijk is een cv belangrijk, die moet er goed uitzien. Maar netwerken, zeggen wij, is toch eigenlijk de manier om nog kansen te maken. Ja, dat is schrik ik wat, ja? Ja, nee, ik vreeg me aan, want ik werk voor best wel soort voor het ministerie voor Sociale Zaken en dan vooral op jongerenwerkloosheid. Ja. En wat daar op een gegeven moment aan beleid kan is dat speciaal vacatures moest inzet voor jongeren tot zo'n 20 jaar. Ja. En wij dat bij BKB recent ikzelf dienen. En dan creëer je gewoon een baan speciaal voor jongeren, krijg je nog wat stiepen. Maar doe je hem tech voor 50-plussers? Nee, dat vreeg ik me jou. Nee, ik weet dus net of dat voor 50-plussers ik zei. Nou, wij hebben binnen het UWV hebben werkgeversservicepunt die zich onder oren ik alleen bezig houden met 50-plussers. Wij binnen kwart hebben een werkdriedaagse alleen gebaseerd op 50-plussers. Ja. Dus dan gaat het team van werkgeversservicepunten op zoek naar vacatures van 50-plussers. Ja. Okay. Ja, het is mooi als een speciaal echt ik tast hem krijgen, want eigenlijk maakt net, want het is leeftijdsdiscriminatie, maar er speciaal beleid kwam dat het wel mooi. Ja. En dat zou eigenlijk voor 50-plussers krijgt ze goed als een ervaren krachtziekers. Ja. Ja. Nou, mooi idee. Nou, laten we hopen dat het werkt. Bedankt in ieder geval voor die verhaal. Ja, we zullen het nou hebben over die bijzondere tentoonstelling. In het Natuurmuseum is in maart een uitstalling te zien van net bestaande vogels en net bestaande vogelverenigings. Kunstenaar O.C. Hoijmeijer die vertelde hier justraloer hoe zijn creaties. En Joet vertelt er hoe de prijzenkast van de Amellander vogelhouder Aldert-Jan Visser. Dit is de prijzenkast van Aldert-Jan Visser. Het is een man die vogels kweekt. En dat is een kamertje van 4 bij 3 meter. En dan heeft hij hier, dan mag hij dan natuurlijk, want hij zit dan zo in zijn stoel, mag hij daar graag naar kijken naar zijn prijzen die hij verdiend heeft. Weet je? Dus dit is een, allemaal eerste prijzen. Dus echt niet te geloven. Ja, er zal misschien eens een keer een tweede prijsje bij zitten, maar echt niet te geloven. En dan bijvoorbeeld hier, os. Nou, als je in os als vogelkweker meedoet, dan ben je al een hele vent. Maar als je de eerste prijs wint, nou, hier ook. 76, jaartje tussenuit, 78, 80, 81, 82, 83, 84. Toen is hij er 10 jaar uit geweest. In 95 heeft hij weer de eerste prijs en 96. Dan kruip ik eigenlijk in de huid van die man, weet je. En dan ga ik opzoeken van welke naam komt er op Ameland het meest voor. Nou, dat is dan Kieviet. Nou, ik weet ze allemaal niet meer precies, maar Visser natuurlijk. En, dus toen dacht ik, Visser, Aldert-Jan, vind ik ook wel een echte naam voor een wat zonderlinge persoon. Nou, en dan ga ik zo, en dan fantaseer ik dat allemaal bij elkaar. Dus dan krijg je zijn prijzen. En hij heeft een schriftje liggen ook, waar hij ook dingen in bijhoudt die ik ook helemaal niet begrijp. Dus, dat is net wel gepend, niet gepend. Hier ook, weet je wel. Groepsprestaties, klasse A en B, serienummer, zoveel. Ik weet allemaal niet wat het betekent. Legbeperking, 5, A, B en C. Nou, zo zit hij ook in zijn schriftje, zit hij dat bij te houden. Weet je wel? Nou, er staat bijvoorbeeld ook op één kooi, staat bijvoorbeeld niet rispen. Ik weet niet, maar ja, schijnt in broedperiode schijn je hem nooit te mogen rispen. Dus, Dus en dan maak ik dan die borden van. En dan maak ik ook niet 1 bord, maar dan maak ik gelijk 12 borden of 20. Dat kan ik ook niet. Dan denk ik van, maar dat is ook leuker om mensen dan meer te laten zien. Dat is niet altijd waar, hoor, want dat maakt het ook voor mensen moeilijk om dan te kiezen. Want hier heb je dan Groningen, de grote exotische vogelshow. Horen is ook een mooie show, altijd hoor. Nou, hier, Snits, voor Fries. Hier. En daar staat er ook, ik kan dat niet, maar de grote exotische vogelshow. Zie je het hier? Eerste plak, vleugelfriet en tierkruppen. Frivo, sterk in het werk. Ik weet ook niet wat het betekent, maar hij wil natuurlijk uiteindelijk voor de top gaan. Je moet dan uiteindelijk dat je bijvoorbeeld in Dubai, als je in Dubai bij die show bent, want daar is hij ook al een paar keer geweest, maar dan heeft hij nog net niet die top. En als je daar in Dubai, nou, dan gaat het geld ook rollen, hoor.
Ja, heerlijk zo man. Ja, het is de laatste tease van de mannen. Dus voor die, Annemarij Bloem, ik hoop dat die roer hinnekist nog goed is, man. Maar ja, wat is hij geweldig. Dat heeft echte dingen, hè? Ja, echt genietje. Ja, nou, we beginnen vanzelfs maar in Friesk op het Diek. Want een Scotselien stapte ik het nieuwe Grand Café van Post Plaza binnen. En ik geloofde eerlijk gezegd mijn eigen net. Want wie krijgt als stapte ik in een prachtig café in Berlijn of zo binnen. Echt een uberhippe tent. Ja, dus ik wie al... ja, hem jongen. Dus ik wie al helemaal in mijn napjes zelfs, want ik vond het machtig. Maar wat zeg ik doe? Echt een gigantisch groot gedicht op een morgen in het Friesk. En dit is het gedicht. De postboren Belget, de postboren Buket, tjim waren en wien, ont hij de boeim vindt. Voldienen, de tassen leeg, bezwargen op het longen, in Eltse stritten en steeg. Dat verwacht net er dus, kennelijk. Nee, nou doe ik zitten en ik krijg de menukaart en ik sla me jippen. Was dat jouw? Friesk. Ja. Ja. Dus als van mij een tevreden klantmaatje was, dan mag het vanzelfs maar zulke dingen aankomen. Voor de koffie naar de hemelje. Ja, mooi tweetaligs. Dat zo fantastisch was. Ik vind het leuk dat ze een uberhippe tent gewoon de kracht van het Friesk broekt om haar te onderskieren, zeg maar. Dus ja, ik wie tegen content hiermee. Oké, nou dat is anders belangrijk. Hè? Dan volgende meer. Nou kom ik je vaker, ja zeker. En verleden week toonde wie het feest voor de Frieske Google Translate. Want vorige week toonde wie het de officiële lancering dag. En het weer grut in het landelijke Nijs. NOS-journaal pikt het weer op. En het Jeugdjournaal wie het in verschillende radiostations. Toast ik even je. Ja, 538 leuk, ja. 538. Ja, Sietske poepjes, en dat vonden ze wel heel grappig. Ja, ook. En ik jij nog dat Gerard Ekdom, mijn Siep van de Ploeg, een ontzettend leuk interview. Ik zit met een big smile zit ik in de auto. Ik denk, dit dat me goed. Maar ik hou wel jet dat het Google in het Friesk nog net heel dol lekker rint. Ja, ik denk dat we daar nog even een werkje maken, maar dat ken ik nog. Hè. We kennen hem nog up-to-date, dus dat is al nog mogelijk. Maar heeft het zin? Ja, maar het is een beetje een graffenie, dus die door Oké. Prima. Wat ben ik benieuwd. Ja, volgende keer. En Juster, wie het heel bijzonder voor het Boogman in Koudem, want die hier een bijzonder nice, namelijk BBC America, kwam bij Harren op squallen. BBC America die maakt namelijk een serie radiodocumentaires over liedstalen in Europa. Ze hebben al een documentaire maken over het Welsk en over het IJslandsk. Maar mij variëren werd ze nou haar een pilken op rug te hebben. Op het Friesk. Zo ja, het. En zo kwam radiojournalist Patrick Cox van BBC America dus in Friesland aan. Die kwam snijden op Schiphol aan. Is toen naar Friesland gaan. En maandje wie er bij ons op visite op het Boogman in Koudem. Dat is een MVO-squalle, een trijetalig fatsoenderwijs-squalle. En de leerlingen van Twakka Fjouwer waren interviewd in het Engels. Geweldig, als tweede klasse. Gewoon even lekker een Engels interview. Mooi hier van de BBC. Dat is geweldig. Ze hebben ik met docenten praten. En Patrick Cox wie echt super enthousiast door de leerlingen. Nou, dit kunnen we even zien. Skiernislessen in het Friesk of iederikskunde in het Engels. Leerlingen van het Bogerman in Koudem weten het beter. I've been to I've visited many bilingual schools, never visited a trilingual school. It's incredibly impressive to think that these kids are being taught in 3 languages. Ik vind het heel leuk, want er zijn net volle squallen die dat hebben. En je leert er heel veel van, want onze klas kent best wel goed Engels, geloof ik. Dus dat vind ik hartstikke leuk. Dat is toch geweldig. Ja, mooi hè? Ja. En ze wie weer even in beeld. Ja, klopt. Het wie bij mij op squallen. Hartstikke leuk. Ja, en het Friesk wordt heel belangrijk in Friesland. En net alleen nog op het voortzetonderwijs en basisonderwijs, maar ook op het MBO. MBO, op de MBO-opleiding, middelbare beroepsonderwijs. Daar ben ik een heel soort mensen die het nou zeggen dat het van groot belang is dat de leerlingen Fries praten kennen. En die wens komt net vanuit de opleiding zelfs, maar vanuit de zorginstellings. Dus het is wichtig dat die band die straks in de kinderopvang komen te werken, die leerlingen, of in het oude ruimtehuis, dat zij dus echt Fries praten kennen, communiceren kennen. Want als je dat net doet, hè, dan gaat het mis. Nou, zeker, als je iets slims maar maakt in het ziekenhuis, dan word je graag in het Friesk. Er is nog een filmpje bij, hè? Ja, om ze op te roppen. Ja. Oké, even zien. Hallo? Hallo? Ja, kom hier. Het is mijn Visser. Meneer Visser, wat is er aan de hand? Ik ken een ziek. Wat kunt u? Ziek halen? Slag het zeven.
Meneer Visser, kunt u iets duidelijker uitleggen wat u voelt? Wat is het? Wat lukt hem niet dan? Ik weet niet precies. Ziek halen, zegt hij. Oeh, welke kamer? 41. Ja, ziek helje. Ziek helje, ja. Ziek halen of ademhelje. Dat is toch wel wichtig als dat wist. Ja, zeker. Hey, hartstikke bedankt. Dit wiet alweer, hè? Ja. Nou, morgen lekker alles Gary. Yes, doei. Oké, je maakt bedankt dat je hem er weer dit wie biedt alweer van nou. Dank voor het zien en ik wens je nog een hele mooie joen verder. Ik ben benieuwd wat er morgen komt. Ja. Morgen in Bient is kledingdesigner Joost van der Brug te gast. Hij zal het hebben over zijn nieuwe kledingmerk Jumping Dog. Leuk. Morgen maar weer even zien.